Ondanks het feit dat Cambuur thuis nog geen wedstrijd won, zijn er toch weer dik 8000 aanwezig vanavond voor dit duel tegen FC Os. Cambuur vorige week onderuit in Emmen, hier in het begin van de wedstrijd, wat heet de tweede minuut. Een goede inzet van Van Delen, de redding is van Moes. Ik kan u nu al verklappen dat er een spectaculaire beginfase is bij dit duel. Kijk maar naar de tijd, de vijfde minuut. Combinatie. Dogan, Kwekel, Dogan en het staat 0-1. En al het eerste gefluit vanaf de tribune. Bertrams kan er niet bij. Op de combinatie valt niets af te dingen. En FC Os neemt een 1-0 voorsprong. En dat verleidt de hele dugout om op te staan en te applaudisseren. 3 minuten later. Schilder. Kort terug op zijn doelman. Bertrams in de problemen. Oh, die levert die bal in. Bertrams. Aanval van Os loopt door. En het is 0-2 via Kamachi. En hoorden we naar de 0-1 een enkel gefluit. Dit keer is het gefluit massaal. Natuurlijk gaat de doelman in de fout. Toch ben ik van mening dat ook Schilder hier een deel van de blaam op zich krijgt. Door die wat rare korte terugspelbal op zijn eigen keeper. En voordat dit duel goed en wel begonnen is, lijkt het alweer bijna afgelopen. 1 busje mee uit Os. Die herstellen nog die fans van het enorme pak slaag dat Os vorige week op eigen terrein kreeg van de Go Ahead Eagles. We zitten nog steeds, ik heb het u voorspeld, in de beginfase. Barto probeert te koppen. Dat lukt niet. Dan de knal van afstand van Boerlagen. En die belandt in de handen bij Moes. Dijkhuizen heeft het moeilijk in Leeuwarden. Het Friese publiek kan stug zijn. Wil wel achter de ploeg staan. Maar dan moet het wel een beetje meezitten. Kalon. Kalon. Na een kwartier voetbal de paal buiten bereik van Moes. En nog steeds staat Cambuur op 0. Maar de aanval loopt wel door. En dat is een overtreding. Gefloten door Van der Eijk. En een vrije trap voor Cambuur. Wat heeft de thuisploeg in petto? Een brede muur. De bal wordt er overheen getild. Daar is Barto. Die verlengt de goede redding. Opnieuw van Moes. En Os ontsnapt aan een tegentreffer. Nog een keer eerst de bal van afstand op de paal. Van de voet van Kalon en dan het hoofd van Barto. Dat bijna alsnog leidt tot 1-2. Half uur gespeeld. Vrije trap Os. Breed gelegd. Ingestudeerd. Slim. Die bal gaat niet eens zo ver naast de inzet van Dogan. De man van 0-1. En Cambuur moet Kalon. Aardige combinatie. Barto mooi doorgegeven aan Van Delen. De bal gered door Moes. Cambuur krijgt zeker kansen. Maar Cambuur krijgt die bal niet achter de doelman van FC Os. En die enkele tegenstoot hier via Van der Venne is levensgevaarlijk met Kwekel. En die wordt dan weer gestuit door Bertrams. Geweldige eerste helft om naar te kijken, maar wel een 0-2 op het scorebord. Misschien de laatste kans voor Cambuur in de eerste helft met Houtkoop. En Moes en de herkansing ook niet besteed aan de medespeler van hem, Amathieu. Uitgerekend een man die vorig seizoen nog bij FC Os onder contract stond, maar nu speelt in Leeuwarden. De ruststand 0-2. We zitten amper een minuut in de tweede helft. En weer het aandringen van Cambuur. En dat is succesvol. Via Boerlagen. Zijn schot wordt onderweg van richting veranderd. Daarmee is Moes helemaal kansloos. En Cambuur heeft nog 3 kwartier voor wellicht meer. Vorig seizoen won het namelijk 2 keer dik. Met 4-2 en 7-2 maar liefst. Maar de man die er toen bij elkaar 7 maakte van de streek is inmiddels natuurlijk vertrokken naar FC Utrecht. Dit is een ander Cambuur. Wel met Barto. Maar die laat zien wat er na rust allemaal misgaat aan Friese zijde. En vlak voor tijd beslist een invaller aan de kant van FC Os dit duel. Dit lijkt nog op Hens. Het mag door van de scheidsrechter. Daar is hij dan. Adara Biyoyo. Buiten bereik van Bertrams. Het is over en uit voor Cambuur. Het wint opnieuw niet. Het blijft thuis staan op slechts 2 gelijke spelen. En inmiddels 2 nederlagen. En dat is voor het publiek reden om ook dit duel, hoewel de Osse fans nog juichen, voortijdig te verlaten. Pijnlijk, pijnlijk, pijnlijk. We'll be right back.